Lisa. Ja, wij zijn mooi verdieren, ja. Het is een mooie wereld. Je bent hier in de buurt op vakantie? Nee, we hebben de auto in op einde staan. Bij het tuincentrum. Nou, en daar ben we starten van de morgen. En dat is ongeveer, nou ja, 75, 80 kilometer waar we ongeveer fietsen. Want je bent wel echt een fietser, zou ik het zo begrijpen? Wij zijn wel liefhebbers, jawel, jawel. Maar met mooi waar werden we door net. We zijn mooi waarfietsers. Nou, het waar is Jood geweldig. Ja, het praten kan het beter. Dat is ik zo, nou ja, daar doe je het voor, no? En dan, ja. En je bent nou even nog zien wij hem nog een hele zelf. Ja, weet je, die fietsknooppunten die volgen we dan ook, maar daar zit hier en daar wel eens een foutje in. En dan corrigeer ik dat zelf. Nou, dan kan je hem door de keer schrijven zelf fietsen, dan hoeven we er net meer om te denken. Want we fietsen ook dezelfde route dan eens een keer weer en dan is het dan foutloos. Nou? En in deze omgeving win je meer als jij de West? Nou, we hebben nou staan net. We hebben wel eens in de buurt van op einde zijn we wel eens geweest en die kant nu. Daar ben we wel eens geweest, maar we hebben nou bijna net, nee. Dit is de eerste keer voor u hier. Ja, want we hebben wel gekregen. Ja, ik weet, dat weet ik zelf niet. Nou ja, wij zullen er nog in. Ik weet niet waar we hier binnen. Wij hebben ze pas wel wat lezen, maar ik weet het niet precies. Ik ben er iets van Tweezel lezen hier, maar ik weet het net zeker.